Goedemorgen, dames en heren. Fijn dat u allemaal weer de weg hebt gevonden naar de Van Leeuwenhoek lezing. Welkom uiteraard aan de mensen thuis die via de livestream meekijken. Een aantal stoeltjes hier is goed bezet. Fijn dat u de tijd neemt thuis om ook mee te luisteren en te kijken. We gaan het vandaag hebben over een duurzaamheidsonderwerp. Wat ons allen op enige termijn aangaat. Namelijk de vraag hoe verwarmen wij onze huizen. Ik weet niet hoe het u vergaat, maar bij mij staat de verwarming weer aan. Een belangrijk onderwerp. Of we het leuk vinden of niet, de kachel zal moeten branden in de winters. Of op een andere manier zullen we moeten verwarmen. De kachel hoeft misschien niet meer altijd aan. Om daar met u over te spreken, hebben wij onze decaan van de faculteit Civiele Techniek, professor Jan-Dirk Jansen, bereid gevonden om te spreken over aardwarmte en wat we daarmee kunnen en wat we daarmee te doen. O jee, hij begint al. Voordat ik hem het woord geef, nog even een paar zaken over Jan-Dirk Jansen. Die al een behoorlijke tijd aan de TU Delft verbonden is, maar ook een half werkzaam leven bij een grote Nederlands-Britse oliemaatschappij achter de rug heeft. Tot 99 daar voltijds. Van 99 tot 2010 gedeeld tussen Shell en de TU Delft. En vanaf 2010 voltijds aan de TU Delft. In de tussentijd is Jan-Dirk Jansen in 2005 benoemd tot hoogleraar Reservoir Systems and Control. Maar inmiddels is hij sinds een tijdje decaan van, ik denk, de oudste faculteit van de TU Delft, Jan-Dirk. Nou ja, zo zijn we begonnen. Heel lang, lang geleden, 1842, opgericht voor civiele zaken. Civiele ingenieurs, om niet alleen militaire ingenieurs te hebben, maar civiele ingenieurs. En in een land als ons begrijpen we dat allemaal. Civiele ingenieurs, zeker in 1842, moesten zorgen dat het land droge voeten hield. En daarvoor is toen de tijd de TU Delft, heette niet zo, opgericht. Startend met mijnbouw en civiele werken. Goed mensen, we gaan een half uurtje ruim denk ik tegemoet, waarin Jan-Dirk zal bijdragen. Daarna doen we vragen die natuurlijk ook deels via Janiek die bij zit te houden wat er aan vragen binnenkomt van de mensen die thuis mee zitten kijken. Dus we proberen ze een beetje op de mond te doen. En zo zullen we een klein uurtje vullen met elkaar. Voor wie zit, mag de gezichtsbedekking af. Voor wie wandelt, moet die weer aan. Met één uitzondering denk ik van Jan-Dirk, want anders wordt het zo lastig te verstaan. Jan-Dirk, ga je gang. Hartelijk dank, Rob. Welkom. Het is leuk om u vanochtend wat te kunnen vertellen over aardwarmte, geothermie. De prachtig mooie Mekelzaal, het oude gebouw van mijnbouwkunde. Meer dan 100 jaar geschiedenis van de Nederlandse aardwetenschappen stelt ons af. Maar ik ga met u praten over een modern onderwerp in de aardwetenschappen. En dan specifiek toegespitst op onze Delftse aardwarmteplannen, die wellicht ook de repercussie hebben op de huizen in Delft. En een jaar geleden kwam dit artikel in het Financieel Dagblad. En daar was een oproep van het kabinet om er maar meer gebruik te maken van aardwarmte. Want in de energietransitie die ons te wachten staat, moeten we alle zijden bijzetten en aardwarmte vormt daar een deel van. Dit was in november 2019 en vorige week. November 2020, deze week, kwam er weer een lokaal bericht in het AD Delftse Courant over het warmtenet in Delft. En daarin stond de quote: de Delftse gemeenteraad heeft brede steun voor de aanleg van een warmtenet. Dat gaat ook buiten over de Voorhof. Maar het beoogde geothermieproject van de TU Delft wordt als belangrijkste bron genoemd, dus de warmwaterbron. Dat is maar nog altijd niet van de grond gekomen. We zijn er druk mee bezig. Ik ga u vertellen over de achtergronden daarvan. Maar om te beginnen zal ik gaan praten over wat is dan aardwarmte. Aardwarmte is, nou, de naam geeft het precies weer, de warmte die uit het binnenste van onze aarde komt. En waarom zit die daar? Dat is bij de vorming van de aarde. Is door enorme impact, enorme botsingen in het heelal. De resten van sterren die afkoelden tot planeten. In de kern van onze aarde warmte overgebleven. Dat is enorm. Het gaat om een enorme temperatuur. We zijn natuurlijk nooit geweest, maar we schatten dat dat toch tussen 4000 en de bijna 7000 graden ligt. Er zitten radioactieve elementen in de aarde die nog steeds vervallen en die warmte genereren. Dus het is een proces wat doorgaat. Maar naarmate je verder naar buiten komt, neemt de temperatuur af, gelukkig maar. Wij worden allemaal beschermd door een aardkorst.
Die is eigenlijk maar heel dun. Als je de totale dikte van de aarde bekijkt, dan is het bovenste laagje, dat drijft erop, dat is het lichtste gesteente. En daar is het aan het oppervlak, afhankelijk van waar je woont, 35, 40, 50 aan de evenaar, misschien wel min 50 als je aan de pool zit. Hoe weten we dat allemaal? Nou, dat kunnen we modelleren, we kunnen seismiek doen. We kunnen eigenlijk nauwelijks kijken. Het diepste boorgat in de wereld, dat is in Rusland, helemaal aan de Poolcirkel. Dus dat was boven vrij koel, maar 12 kilometer dieper was het 180 graden. En toen moesten ze stoppen, toen kon de boor niet verder. Dus er zijn een paar diepe andere gaten, maar doorgaans dan boren we ook niet zo diep. En toch weten we het even vrij goed wat die warmte is in de ondergrond. Want we kunnen natuurlijk naar oppervlakte meten en kunnen modelleren hoe de warmte van beneden naar boven zich verplaatst. Bovendien kunnen we meten aan vulkanen waar die warmte dicht aan de oppervlakte komt. Als je nou in Europa kijkt, dan zie je kaartjes over de warmte, de gemeten of de geschatte warmte op 1 km diepte, 2 km enzovoort, tot 10 km. Maar wat op al die plaatjes opvalt, is dat een paar landen zijn die eruit springen. IJsland, nou, dat weten we allemaal, dat heb je geizers, dat heb je vulkanen. Italië, dat weten we ook, dat heb je Vesuvius, de Etna. En Turkije. En ook daar weten we het van, want in Turkije zie je veel aardbevingen en dat gaat doorgaans samen. Geologische activiteit van vulkanen betekent dat er aan het oppervlak en magma naar boven komt, maar dat is omdat er een breuk in de aarde zit. Die aardkorst bestaat uit schillen en die drijven heel zachtjes langs elkaar heen, aardschillen. En op de randen van die schillen treedt nou juist het vulkanisch gedrag op. En dat weten we ook uit Japan, Nieuw-Zeeland, uit Indonesië, de westkust van Amerika, dat zijn al die breuklijnen tussen de platen die zachtjes bewegen en daar ruimte laten voor het magma naar boven gaan. Nou, wat we ook kunnen zien, dat is Nederland hier, dat is net niet blauw, maar het is groen. Dus zo heel warm is het hier niet. In IJsland, als je daar kijkt, daar gebeurt heel veel met aardwarmte. Daar wordt er zelfs elektriciteit mee opgewekt. Dat betekent dat er stoom gewonnen kan worden, niet al te grote diepte, die komt dus naar boven in de geizers. En je ziet aan de linkerkant dat de geothermische gradient, zoals dat heet, dus de aangroei van warmte met de diepte, dat is ongeveer 15 graden per 100 meter, dus dat gaat heel hard. Een kilometer diepte, je zit al ruim boven het kookpunt. En daar zijn zo'n mooie elektriciteitscentrales en stadsverwarming en zelfs de wegen worden daar opgewarmd. In Nederland gaat het wat minder hard. In Nederland heeft een gradient van maar ongeveer 3 graden per 100 meter. Moet je een stuk dieper gaan om die temperaturen te bereiken. Zo diep dat we elektriciteit gaan opwekken, dat gaat in Nederland waarschijnlijk ook niet lukken. Maar we hebben een heleboel andere vormen van aardwarmte die we toch met die wat lagere temperaturen kunnen gebruiken. En daar zal ik doorheen lopen. En aan de linkerkant van het plaatje zie je de warmtepomp en rechts daarvan de warmte-koude opslag. Vaak worden die gecombineerd. Warmtepomp is eigenlijk een omgekeerde koelkast. Als de koelkast open moet, is het koud van binnen. Als je het achterkant voelt, is het daar warm. Elektrische stroom zie je kans om warmte van de binnenkant van de koelkast naar buiten te pompen. Nou, hetzelfde kun je doen met grondwater. En met zo'n warmtepomp kun je de koelte van het grondwater, of de warmte van het grondwater kun je naar binnen pompen in je huis. En tegelijkertijd kun je in de zomer het omgekeerde doen. Dan kun je de koelte van het grondwater gebruiken en de warmte uit je huis naar beneden pompen. En dat leidt dus tot hele mooie seizoensgebonden warmte- en kouopslag. WKO zoals we dat noemen. En daar hebben we 10.000 systemen van in Nederland. Daar lopen we ook behoorlijk op voorop in Europa. Het is een prachtige manier om zomers je gebouw te koelen, zonder dat het heel veel stroom kost. Een beetje natuurlijk wel, want de warmtepomp gebruikt aan de stroom. En dan warm je dat grondwater op. Dus winters dan draai je het om en dan warm je huis ermee op. Je hebt altijd wat extra nodig, maar het is toch de basis voor huizen die bijna of helemaal energie-neutraal kunnen zijn. Dat gaat over vrij kleine dieptes, enkele tientallen meters. En je zou zelfs wat hogere temperatuuropslag kunnen doen op een paar honderd meter. Maar waar ik het vandaag over wil hebben is de veel diepere aardwarmte, de geothermie zoals we meestal noemen. En dat is het derde plaatje waar een kast bovenop staat en een huis en de rest daarvan. Dan praat je over een diepte van zo'n 2.000, 3.000 meter waar het water warmer is. En als we hier naar Delft kijken, mag ik horen hier 2.200 meter beneden. Dan kom je in een zandsteenlaag en daar is water zo'n 70, 75 graden. En dat is een prachtige temperatuur om huizen te verwarmen. Dus daar zal ik het veel uitgebreider over hebben, hoe je dat dan precies doet.
En ja, de industrie die heeft natuurlijk nog veel hogere temperaturen nodig. Dus waar we ook naar kijken in Nederland, dat is de zogenaamde ultratype aardwarmte of ultratype geothermie. En dan praat je tot, er staat tot 3000, dat moet zijn tot 6000, tot 7000 meter. En er zijn een paar grote industrieën, een papierfabriek in Gelderland, een melkfabriek in Friesland, een grote brouwer in Zoeterwoude, een chemische industrie in Rijnmond, en die hebben daar interesse voor. Die hebben dat water van 150, 200, 250 graden nodig voor hun processen. Als een put is nog nooit geboord, zo diep hebben we sowieso nog nooit geboord in Nederland. Dus daar zijn we heel voorzichtig bezig met exploratie. De Energiebeheer Nederland, of de Nederlandse staatsoliemaatschappij, die coördineert dat samen met TNO, wordt nu seismiek geschoten om te zien of er wellicht structuren zijn die dat hete water zouden kunnen bevatten. Daar zijn we nog lang niet aan toe. Maar die reguliere temperaturen tot zo'n 2,5 kilometer, daarvan hebben we inmiddels iets van 17 of 18 zogenaamde doubletten in Nederland. Doublet, dat is een tweetal van putten. Eén om het warme water naar boven te pompen en één om het weer terug te pompen. En dat heeft een aantal voordelen. Het grootste voordeel is dat dan de druk in dat reservoir op peil blijft. Dus anders dan met olie- en gasreservoirs, waar je het alleen maar uithaalt, waar de druk zachtjes zakt en waar de hele zaak ook inklinkt, pomp je het hier rond en dat kost natuurlijk ook veel minder moeite. En bovendien is dat water wat een hele grote diepe komt, dus niet het water wat je in je pad zou willen doen. Er zit heel veel zout in opgelost, mineralen opgelost. Dus dat wil je gewoon niet in je leidingssysteem hebben. Dus de warmte wordt dan via een warmtewisselaar overgedragen aan een systeem wat je in je huis kunt hebben. En dit is het plaatje van waar die doubletten zijn. En je kunt zien dat er in het van Zuid-Holland, daar ligt een heleboel. Dat is niet zo gek, want als je nou kijkt naar de mogelijkheden voor aardwarmte in Nederland, dan kun je dat uitdrukken in de vermogen, het aantal watt, het aantal joule wat je zou kunnen opwekken. Daar zijn studies voor gedaan. Er zijn een ingenieursbureau die hebben aangegeven waar dat dan in Zuid-Holland zou kunnen. En dat valt niet tegen voor Delft, want wij zitten precies daar in die rode vlekken. Mooi potentieel. Hoe weten we dat dan? Hoe weten we dat dan? Nou, daar komen de aardwetenschappen op de hoek kijken. En we zijn in de gelukkige omstandigheid in Nederland dat we al zo'n 4000 punten hebben geboord. Op land en op zee. Waarom? Omdat in Nederland een heleboel olie en gas in de grond zit. Dus want de oliemaatschappijen hebben op grote schaal exploratie gedaan. Dat doe je op twee manieren. Dat doe je eerst met seismiek. Dus je maakt geluid. Vroeger was dat dynamiet. Tegenwoordig zijn de trillende vrachtauto's. Brengen trillingen de grond in. Worden naar beneden gezonden. Die kaatsen terug tegen de aardlagen. De overgang van hard op zacht. En die met duizenden en duizenden kleine microfoontjes, geofoons, die je uitlegt aan lange kabels, pik je die trillingen op en via een heleboel wiskundige bewerkingen kun je dan een model maken van de ondergrond. En zo'n model kun je een plaatje van maken en hier zie je, dit is een soort rechte hoek, dan zie je al die blauwe en rode lijntjes, dat zijn reflecties van die geofoons. En met allerlei computermodellen, een enorme rekenpartij, kun je dan een model maken van de ondergrond. Dan krijg je structuren. Golvende structuren van de zandlagen en aardlagen, steentes, zandsteen hebben we het dan over, kleisteen, carbonaatgesteentes. En zeker voor olie en gas zoek je dan naar de bolle structuren waar die olie die altijd door het water drijft verstopt zou kunnen zitten. Maar je weet het pas echt als je gaat boren. Dus behalve die seismiek moet je ook proefboringen doen, exploratieboringen. En we hebben hier in Delft een heleboel boringen gedaan. Op de kappers zitten er twee, maar degene van die Delft kwam een beetje bericht dat je vroeger in de Delftse Hout ook oliepompen had. Ik kan me herinneren, toen ik die studeerde, ging ik hardlopen in Delftse Hout en liep je langs de jaarknikkers. De NAM heeft hier olie gewonnen in het Rijswijk olieveld. Dus er zit olie en gas en we weten een heleboel. We weten dat dan als je nog gat boort, dan kun je er eindeloos metingen in doen. Je kunt de elektrische weerstand meten, je kunt de natuurlijke radioactiviteit meten. En je kunt hapjes uit de wand nemen, je kunt de appelboorkernen van het gesteente naar boven brengen, je kunt de druk, de temperatuur, de chemische samenstelling meten. Dat is een hele studie waarbij geologen en petrofysici in dat boorgat metingen doen en op grond daarvan modellen maken van die ondergrond. En dit zijn vier van die boorgatmetingen. We zien dat het kleigesteente is en dan zandsteen en dan weer een andere laag en dan weer zandsteen, dus het Delft zandsteenpakket, dat zit op zo'n 2,5 meter diepte. En daar zat dus olie en gas in. Op de hoge plekken, op de diepere plekken, ja, daar zit nu alleen maar water. Dus dat is waar wij in geïnteresseerd zijn. En hoe ziet dat er nou zo grillig uit? Nou, we weten dat er hier vroeger rivieren hebben gelopen.
De precieze uitslag weten we niet, maar het moet iets zijn geweest zoals dit. Het was ook een stuk warmer. Hè? Nederland lag miljoenen jaren geleden veel dichter bij de evenaar. Die platen die hebben zachtjes gedreven voordat we hier waren. Allemaal tropische bossen. De resten daarvan hebben het organisch materiaal gemaakt wat zachtjes dat olie en gas werd. Ja, het is een heel grillig patroon van meanderende rivieren met zandbanken. En die vormen al die laagjes zand afgewisseld met klei en die kernen die naar boven hangen. De kernen, want olie en gas zitten niet in de grote bel. Ook geotopie water zit ook niet in de grote bel. Het zit in de poreuze gesteente, in de poriën van zandsteen. Dit is een stuk van zo'n appelboornkern die we naar boven hebben gehaald. Die komt dus echt hier uit de diepe ondergrond. Heeft een meter diameter en je kunt bijna de poriën zien. Nou, als je onder een microscoop kijkt, dan zie je dat dit dus vijfde van een millimeter. Dit is een gaatje tussen de korrels, tussen de zandkorrels. Die zitten allemaal aan elkaar geplakt. Dit is echt gesteend zand. Maar daartussen zit water. Het moet natuurlijk niet alleen maar poreus zijn. Het moet niet alleen maar holte zitten. Het moet ook kunnen stromen. Dus het moet ook helemaal permeabel zijn. Nou, wat dat betreft zijn we allemaal in goede omstandigheid in Delft. Een hele mooie zandsteen. Niet alleen met veel water erin, maar ook nog eens met goede doorlatendheid. Dus heel stroom. Klinkt goed. En op basis daarvan hebben we al jaren geleden plannen gemaakt om te kijken of op de campus niet een geothermiebron eigenlijk een doublet zou kunnen worden. Twee punten. Dat was een initiatief van studenten in 2007. Studenten van de mijnbouwkundige vereniging, studenten aardwetenschappen van de afdeling die toen nog in dit gebouw zat. En die dachten van nou, mooi veel gepraat over duurzaamheid, laten we wat gaan doen. Laten we die geothermie hier ontwikkelen. En onze campus op die manier verwarmen. Want die campus, daar is hier een plaatje van te zien. En dit is de Rijksweg hier, XR13, dit is de Schoenmakersstraat, dit is de Mekelweg, het Mekelpark nu. Hier is de Rotterdamse weg hierachter. Daar staat een heel groot ketelhuis. Dat staat er nog steeds. Dat verstookt enorm hoeveel gas om warm water te maken. Een klein beetje elektriciteit. Dat gaat dan via een netwerk op de campus naar alle gebouwen toe. Dus we hebben hier al 30 jaar lang een warmtenetwerk liggen. Dat functioneert uitstekend. Maar ja, we verstoken er gas voor. Dat is natuurlijk niet een heel duurzame oplossing. Het idee was om daar geothermie voor. Het heeft de tijd geduurd. Het is niet zo makkelijk om een punt te ontwikkelen in de stedelijke omgeving. Het kost ook nog wat. Dat niet wegneemt tot om ons heen aan tot aan bezwaren die dat vrij rap hebben gedaan. Wij zijn inmiddels een stap verder en onze plannen zijn eigenlijk om er niet alleen maar een warmtebron van te maken, maar vooral juist ook een onderzoeksfaciliteit. Dat is waar we nu zijn. Geothermie Delft, een samenwerkingsverband tussen de TU Delft, maar ook partners die echt in dagelijks leven geothermie ontwikkelen. Iedereen komt deel van ENGIE, Energiebeheer Nederland, onze Nederlandse staatsdeelneming. Alle olie en gas, maar tegenwoordig ook geothermieontwikkelingen en Shell geothermie. Dat beweegt zachtjes aan ook naar de meer duurzame warmteopwekking toe. Daar zijn met z'n allen, deze project is ontwikkeling, het ligt nog niet vast, maar we zijn met z'n allen bezig om te kijken of hier de combinatie van duurzame warmte en wetenschappelijk onderzoek op massa kunnen brengen. Waar gaat het dan over? Het gaat om onderzoek en warmte met twee putten, allebei tot 3,5 meter diepte. Enormheid, die gaat tot echt 2,5 kilometer de grond in. Maar tegelijkertijd liggen het begin en het eind van die put liggen zo'n 2 kilometer uit elkaar. Dus we hebben het over putten die onder een hoek worden geboord. We kunnen tegenwoordig heel precies boren, met een bestuurbare boor. We kunnen precies meten waar we zitten, met een gyroscoopje wat je in het gat kan laten zakken, met aardmagnetisch veld dat je kunt meten. Het is een enorm geavanceerde technologie. Het is heel boeiend, kan ik een uur over praten, zal ik het niet doen. Want waarom doen wij dit? We doen om dat zoute water wat er beneden in die poriën leeft, naar boven te laten stromen. Dat komt naar boven, het is van 75 graden en in ons hele plan waar we nu werken gaat het weer terug met 50. Goed met 35 graden. Eigenlijk een beetje zonde, we zouden het even verder afkoelen. Dat is waar de stad de mogelijkheid heeft. Want hoe meer je het afkoelt, hoe meer energie je eruit haalt. Ik heb al gezegd, het is niet het warme water direct wat we in ons netwerk stoppen, dat gaat via een warmtewisselaar met twee pijpen die langs elkaar komen lopen, platen die langs elkaar lopen en de warmte van het ene water, gesloten watersysteem wordt overgedragen op het andere gesloten watersysteem, zodat er geen contact is. Voeding voor het Delft warmtenet. Voor zijn capaciteit, 8 megawatt, maar potentieel zou er meer kunnen. We hebben gewoon niet genoeg gebouwen op de campus om al dat warme water kwijt te kunnen.
En dat duurt ongeveer 30 jaar. Het is wel een belangrijk punt om te noemen. We pompen natuurlijk omhoog en dan koelen we het af en dan pompen we weer beneden in die warme aarde. En heel vaak bestaat het idee van, dan wordt het weer opgewarmd door de aarde en dan kan je dat eeuwigdurend laten rondgaan. Het zou kunnen, dan moeten we heel langzaam pompen. De warmte stroomt vanuit de diepe aarde naar boven toe, dat is met name geleiding. Hier en daar wat infectie, wat stroming, als het wil stromen, met de meeste uitdagingen kun je er niet doorheen. Dus heel langzaam zou pompen, dan zou je er net zo warmte uithalen als dat je het weer terug doet. Maar ja, dan kun je dat, niet genoeg meer verwarmen. Dus in feite is het maar warmtemijnbouw wat we hier doen. Dus we zijn er 30 jaar aan bezig. Na 30 jaar is dat koude water van de injectieput heel langzaam, dat gaat over een halve meter per dag. Dat is dat doorgestroomd en dan komt het bij de productiepunt uit. Ja, dan begin je dus steeds koeler water naar boven te pompen en dan houdt het op als bron voor je verwarming. Dus goed om dat in gedachten te houden. En zo'n put wordt ontworpen voor zo'n bloedlet ontworpen voor 30 jaar. Het zou meer kunnen zijn, dat is heel conservatief, het zou wel eens 40 kunnen zijn. In Parijs, daar zijn 200.000 huizen die worden gevoed door geothermie. Dat is sinds de 60e jaren. En daar hebben ze nog nooit het koude water gezien, maar je moet ook reëel zijn, we moeten het ontwerpen op die 30 jaar. Wat ook interessant is dat het niet alleen maar water produceren, want ja, er hebben natuurlijk vroeger olie en gas gezeten. In dat water zit aardgas opgelost. We gaan niet naar de aardgasbel, we gaan niet naar de vrije aardgas, maar in dat water zit toch een heel klein beetje gas opgelost. Dat is maar een heel klein beetje, minder dan 0,1. Procent van de massa. Het probleem is dat als je naar boven gaat, dat water, dat blijft water, maar dat gas dat zet uit. Dus wat een heel klein beetje opgelost gas was, dat komt uit het water gebubbeld en aan het oppervlak vang je dus gas op. En nou, dan kun je zeggen, ja, dat wil ik helemaal niet, ik wil geen gas meer gebruiken. Ik pomp het weer terug, dat zou kunnen. Je kunt ook zeggen, ja, laten we even reëel zijn. De komende tientallen jaren hebben we echt nog wel gas nodig. Met Groningen gaat het niet meer komen. We kunnen het importeren uit Rusland. We kunnen ook dit gas gewoon gebruiken. Dat is ook wat die 17 doubletten die in Nederland zijn, die zijn allemaal door tuinders gebruikt. Die gebruiken dat warm water om hun kassen te gebruiken. Maar dat kleine beetje gas wat er boven komt, dat stoppen ze ook direct in de ketel. Dat is een soort bijvangst, maar dat gaat het natuurlijk niet. Ja, als je in detail kijkt naar de technische tekening van een put, en ik zal niet door de details heen gaan, dan zie je dat niet simpelweg een buis is. Hè. Dus aan de productieput, daar zit een elektrische pomp in, want dat water dat moet je wel rondpompen. Dus het kost ook een klein beetje energie om het rond te pompen. Je haalt er uiteraard veel meer uit, anders zou het niet lonen. Maar er zitten ook allerlei zeven in, om te voorkomen dat er zand naar binnen komt. Er zitten allerlei verschillende pijpen, dus een telescopische constructie. Dus je hebt een dubbele verbuizing daarboven. Je begint met een gat dat ongeveer zo groot is. En dan komt de buis in, dus wat dunner en wat dieper. En dan de buis in nog wat dunner en nog wat dieper. Op die manier kun je zo watervloeiende lagen, ondiepe lagen, grondwaterlagen, die kun je van elkaar afscheiden. Die buizen die worden allemaal met cement vastgezet. Je pompt cement erdoorheen, komt het buitenkant weer omhoog. Dan zit het helemaal vast. Nou, dus de techniek die hebben we in Nederland al 4000 keer toegepast. Al die olie- en gasputten en in de wereld wordt dat miljoenen keren toegepast. We weten hoe dat moet. En er zitten ook allerlei meetapparatuur in. Het is een onderzoeksput. Dus we hebben fiberglas sensoren in, die kunnen druk en temperatuur, maar ook trillingen meten. Er komen akoestische sensoren in, er komen elektromagnetische sensoren in. En aan de andere put, dat is de injectieput, daar hoeven we geen zeef in te zetten, maar daar zie je een soort perforaties in de ondergrond gesproken. Dit is het stuk wat in het reservoir zit. En we beginnen met boren aan de Rotterdamse weg, waar het ketelhuis staat. Dan gaan we beneden, even met een de hoek om. Dan komt hier het reservoir en nog van hieronder, onder het Science Center. En dat reservoir dat is een meter of 30 dik. Waar boor je schuin door en dan het eind van die put dat ligt bij de Oostpoort. Die injectieput die gaat de andere kant op, die gaat naar de A13 en komt ongeveer bij de ijsbaan van Emerald te komen. 2 kilometer daartussen en daar wordt ze opgepompt, gaat hier weer terug. Aan de bovenkant zie je er allemaal niks van. Dan is het eigenlijk maar een hele kleine locatie en dat is juist het mooie van aardwarmte. Als je het oppervlak vergelijkt wat je nodig hebt voor aardwarmte vergeleken dezelfde energieopbrengst van zonnepanelen, bijvoorbeeld, of windenergie. Dan praat je over een heel klein oppervlakje. En dit is de Rotterdamse weg hier. Dit is het ketelhuis. En daar komt een parkeergarage, die zijn nu aan het bouwen.
En daar komt naast een soort voetbalveld en daar wordt die geotechniek ontwikkeld. En dat doe je met behulp van een boortoren. Dus er komt daar 3 maanden lang een boortoren te staan. Nou, dat is een forse apparaat, een soort bouwkraan met grote dieselmotoren. En, daar merk je best wel wat van. Dit is een voorbeeld van de ontwikkeling waarbij ze de grote containers langs hebben gezet als geluidswering. Maar na 3 maanden is het over. En wat er dan overblijft is een zogenaamd punthoofd of een kerstboom. Dit is er eentje bij Ammerlaan. En zeker in Pijnakker. De voorgangers die al in die Delft zandsteen doubletten hebben geboord. En dan zie je, dat zijn een paar afsluiters. Het is een rode buis voor het warme water. En een blauwe buis voor het koude water. En nog zo'n punthoofd. Uiteindelijk blijft er maar een heel klein stukje over. Nou, dat water gaat dan direct in dat ketelhuis. Daaruit in het distributiesysteem. En dit is om te verwarmen, maar het is voor ons, voor de TU, toch vooral ook om onderzoek te doen. Dus wat voor onderzoek doen we dan? Nou, geologisch onderzoek. We gaan ook hier weer met de appelboor de put in. En we gaan niet alleen naar het reservoir kijken, waar de olie- en gasmaatschappijen traditioneel heel erg geïnteresseerd zijn, maar ook de lagen daarboven. Hoe beweegt die warmte naar boven toe? Zijn er andere lagen waar we eventueel opslag van warmte zouden kunnen doen, op 500 meter? We gaan eindeloos boorgatmetingen doen. De geofysici die zijn heel druk met het meten van temperatuur en elektromagnetisme. We gaan de observatieputten boren. In de Delftse Hout komt een klein ondiep putje van een paar honderd meter. Delft Gouw komt erin en dan gaan we luisteren of je het water kunt horen stromen. Het koude water dat veroorzaakt hele kleine scheurtjes in het gesteente, echt micro-scheurtjes, die kun je horen, die kun je oppakken. Passieve seismiek, dus luisteren zonder dat je een bron hebt, daar loopt de TU Delft wereldwijd echt voorop. Maar grootheden binnen onze wetenschappelijke staf en die zijn dus in staat om uit allerlei achtergrondgeluid, de trillingen die door achtergrondgeluid worden gemaakt, ook weer van die akoestische metingen te doen en aardlagen terug te vinden. Je denkt aan het lawaai van het verkeer op de A13. Dat kan je horen, je kunt de golven die op de kust in Scheveningen aankomen, die geven geruis, dat kun je horen en dat kun je weer gebruiken om modellen van die ondergrond te maken. Daar gebruiken we die putten ook voor. Kijk naar de vloeistofeigenschappen. Ik zei al dat het komt uit grote diepte, zit allemaal opgelost zout in. Het probleem is als dat naar boven komt en het koelt af of de druk die wordt minder, dan kan het neerslaan. Dan krijg je zo'n ketelsteen. En afhankelijk van de precieze samenstelling en de mineralen die hier in de ondergrond zitten, krijg je een bepaalde vorm van ketelsteen die al dan niet neerslaat. En er zijn in Nederland een paar dubletten waar ze grote problemen hebben gehad. Dus de koekspolder, dat bleek opeens lood neer te slaan. Dus een ander materiaal was. Dus dat is natuurlijk niet iets wat je in die put gaat onderzoeken. Maar je neemt wel watermonsters en die onderzoek je in het laboratorium. En dan kijken we of we daar oplossingen voor kunnen vinden. De materialen zelf, van de put zelf. Een van de plannen was om een kunststofbuis te gebruiken in plaats van een stalen buis. Veel lichter. Daar heb je een kleinere boortoren nodig en dat is een mogelijke manier om het goedkoper te maken. Dat werk ik hier helemaal gaan doen, of dat alleen maar een klein stukje doen, daar zijn we nog over aan het praten. Dat is ook een voorbeeld van onderzoek wat meer naar de toepassingen zit. Die duurzaamheid, ik heb al gezegd, je hebt een pomp nodig om het rond te pompen. We produceren ook wat gas. Nou, zou je dat gas op een andere manier kunnen gebruiken, dat het geen CO2 produceert. En het gebruik, en dat is eigenlijk ook wel heel belangrijk, we praten hier niet alleen over een doublet. Ja, we hebben al 17 doubletten in Nederland, dus is het trouwens bijzonder om hier een doublet te komen. We praten hier over een doublet in de stedelijke omgeving. En een koppeling met een warmtenetwerk. En misschien wel een koppeling met opslag op zo'n 400-500 meter. Dan kan je in de winter kun je volop uitwarmte produceren. Zo hoeft dat niet, want dan zijn onze huizen al warm. Dat is zonde, er staat op punt niks te doen. Dan kun je door produceren, dat kun je opslaan op veel ondiepere diepte, zeg 400-500 meter. En dan heb je in de winter opeens 2 keer zoveel water. Niet helemaal, want je verliest natuurlijk wat. De efficiëntie is geen 100%. Je zit ergens tussen de 50 en de 90 afhankelijk van hoe je het doet. Maar heb je toch verdubbeling. Het vergt een enorme hoeveelheid afstemming en meter-regeltechniek. Ook het verwarmen met aardwarmte van huizen is een precies zaakje waarbij je kunt van 75 naar 50 gaan. Maar dan kun je daarnaast een huis zetten, wat een lage temperatuur werkt. Dat werken gaat dan van 50 naar 30. En dat betekent dus dat je het goed moet plannen en goed moet regelen. Dan kan je veel meer uit zo'n systeem halen dan tot nu toe gebeurt. Dat is ook typisch iets waar we met ons aardwarmteverstedelijk gebruik onderzoek aan werken. Dus het gaat om het hele systeem wat we
Ja, ik had al gezegd, wij zitten hier met de TU Delft. Dit is weer een plaatje van de oppervlakte. Dit is een geologisch model van de ondergrond. Je ziet er lopen al een aantal putten. Hè. Dat zijn de putten die de NAM heeft geboord voor olie en gas, waar we onze kennis uit maken. Maar we hebben ook twee buren, de Groene Stuiverstein en Ammerlaan en Pijnakker. En die hebben al vrolijk twee pletten geboord. En die functioneren al daar. Dus die verwarmen de kassen mee. Dat is wel interessant, als we praten over de hele energietransitie en het gebruik van die aardwarmte. En het is iets wat je voor 30 jaar kunt gebruiken en dat een soort warmtemijnbouw. Dan is dat toch ook wel iets waar we denk ik als Nederlandse samenleving beter naar moeten kijken hoe je dat plant. En niet wie eerst komt die het eerst maalt. Want als je een warmtenet aanlegt voor een nieuwe wijk, dan wil je niet dat na 30 jaar het water op is. Dan wil je wel het gebied daarnaast ook kunnen gebruiken om de volgende 30 jaar en misschien nog een keer 100 jaar lang het water te kunnen gebruiken. En dat vergt ruimte in de planning, dus typisch iets waar een belangrijke rol van de overheid is. Nou, wij als TU zijn natuurlijk vooral ook heel erg geïnteresseerd in onderzoek. Dit is een voorbeeld van het laboratorium waar we allerlei gesteente monsters kunnen onderzoeken. Onder hoge druk, onder temperatuur, kunnen we ook weer luisteren naar het kraken van het gesteente. We kunnen het in een CT-scanner doen, dus kunnen kijken wat er gebeurt terwijl je er luxestralen doorheen stuurt. Kan ik uren over praten, ga ik niet doen. Ander onderzoek ligt meer aan de modellering. Dit zijn plaatjes uit een proefschrift van een van de Wendy die geologische modellen heeft gemaakt van de ondergrond. Je ziet die meanderende rivieren weer. En ja, waar ze precies lopen, weet je niet. Dus je maakt 100 modellen en dan kun je met statistische technieken bepalen wat de beste afstand is tussen de putten. Als we meer putten gaan boren, hoe ze met elkaar communiceren. Want dan zijn het niet meer tweetallen, dan zijn het eigenlijk een heleboel injectieputten, een heleboel productieputten. Dat kun je optimaliseren. Dat kun je zo goed mogelijk gebruiken om die warmtemijnbouw zo te doen dat je er maximaal gebruik van hebt voor je gebouwde omgeving en voor je kassen. Dat wilt u dus allemaal niet weten. Wat u wilt weten is, geeft dat dan ook uitbevingen? Dus vertraagt u de vaartijd. En dat is een begrijpelijke vraag. We zijn bezig met de ondergrond. En we weten allemaal dat we in Groningen door onze activiteiten als mensen de ondergrond uitbevingen hebben gewerkt. Eerst wat achtergrond daarvoor. We hebben in Nederland eigenlijk twee soorten uitbevingen. We hebben de natuurlijke bevingen, die zitten met name in Limburg en in Brabant. En we hebben door de mensen geïnduceerde bevingen, en die zitten op alle plekken waar we olie en gas winnen. Met name in Groningen, maar ook een heel klein beetje in de buurt van Alkmaar. Die natuurlijke bevingen die komen omdat die platen waar ik het over had, die platen in de aardkorst langs elkaar bewegen. En miljoenen jaren geleden is de Afrikaanse plaat losgegaan van de Europese plaat, maar daarmee is Italië. Dat is eigenlijk een stukje van de Afrikaanse plaats naar boven gegaan. Dat is zachtjes naar boven gedreven. Een enorme klap tegen die Europese plaat gekomen. Daar zijn Alpen door ontstaan. Dus het is helemaal opgefrommeld in de Europese plaat. Het gesteente is opgeduwd. Tegelijkertijd wordt die hele Europese plaat, die duurt nog steeds, wordt een beetje gebogen. Dus aan de onderkant wordt die in elkaar gedrukt. En aan de bovenkant wordt die uit elkaar getrokken. Dus door Duitsland en door Nederland, daar wordt aan getrokken. En Zuid-Nederland is dat eigenlijk, want dat is dus daar in Limburg, daar zit een grote breuk, een slenk noemen we dat. En daar beweegt heel zachtjes, millimeters per jaar bewegen die twee kanten van die breuk bewegen uit elkaar. En af en toe dan zit er een blok wat daartussen zit, dat zakt een stukje naar beneden. Dat gaat echt over een paar centimeter. En dat geeft forse uitbreiding, 5,8 bij Roermond in 1992. Dat is er en die voelde u wel, daar zou ik veel schade mee geweest. Gelukkig niemand gewond geraakt op midden in de nacht. Ons voorstellen in ieder geval. Dus dat is de energie. De energie komt daar echt uit het bewegen van die aardplaten. De rest van Nederland is wat dat betreft heel rustig. We hebben hier ooit één beventje gezien, dat zou het natuurlijk kunnen zijn. Maar verder komt dat niet voor, ook in Groningen. Wat is daar gebeurd? We hebben jarenlang als mensen gas uit een enorm reservoir gehaald. Een van de grootste gasreservoirs ter wereld. En daarbij wisten we dat het in elkaar zou zakken. We hebben enorm veel studie gedaan met inzakken. Want ik denk dat als het een halve meter inzakt aan het oppervlak, moeten de dijken een halve meter hoger worden. Dat is onze focus in Nederland. En wat we toch hebben gemist, is dat dat ook kan leiden tot uitbreiding. Wat daar gebeurt, is dat breuken, waar ik het over had, zorgen er ook soms voor dat er een verschuiving in de breuk zit. Die zit er al miljoenen jaren in. In Groningen zit die breuk daar niks te doen. Niet geactiveerd door bewegende aardschollen. Maar het betekent wel dat het reservoir wat ze daar hebben, dat zandsteenreservoir, dat poreuze reservoir, dat ze geven. Heel aangegeven tussen lagen die geen gas of water doorlaten. Daar zit een sprongetje. Nou, dat is allemaal niet zo erg, maar als je dat vervolgens gaat produceren, je pompt daar gas uit, of je dat gas stroomt er vanzelf uit, dan stroomt er naartoe, ja, dan knikt het in. Dat is wat je hier ziet gebeuren. Na 30 of 40 jaar gasproductie
gaat dat naar beneden, wordt een halve meter kleiner. Dat is op zichzelf ook nog niet zo erg, maar hier juist op die breuk, dan kun je voorstellen, hier klikt het in, maar dat donkere gesteente, dat klikt niet in. Hier klikt het in, dat donkere gesteente aan de rechterkant ook niet. Dus daar bouw je enorme spanning op. Waar je enorme spanning op begint, pam, dan knalt dat eruit. En dat zijn dus de aardbevingen in Groningen. Dus daar is echt, de energie die daar vrijkomt, is veroorzaakt door de mens. Nou, dramatische gevolgen, dat weten we inmiddels. Zo dramatisch dat we daar besloten hebben om als Nederland gasvinding naar nul terug te brengen. Is dat nou een punt hier? Want ook hier hebben wij breuken, ook hier hebben wij reservoirs. Er zijn grote verschillen bij geothermie en bij gassen. Ten eerste gaat dit om een heel klein reservoir te vergelijken met Groningen. En een van de grootste gasreservoirs ter wereld. Die hebben een aquifer die veel dunner, allemaal laag. 30 meter. Daarnaast zorgen we ervoor dat we injecteren en produceren in hetzelfde blok. Die breuken kunnen we behoorlijk goed zien op seismiek. En bij het ontwerp van zo'n doublet zorg je ervoor dat je injectie en productie in hetzelfde breukblok doet. Want ja, anders heb je de weerstand van de stroom, dus dat wil je ook helemaal niet. Maar wat eigenlijk veruit het belangrijkste is dat het gesloten systeem is. We produceren warm water, koelen het af en we pompen het weer terug. Dus net al is er gewoon helemaal geen inklinking. Het stroomt rond. Druk is bij de injectiepunt natuurlijk een beetje hoger, bij de productiepunt is hier lager. Je hebt dan een drukverschil nodig, anders wil het niet stromen. Dus over die 2 kilometer is er een drukverschil. Maar net al praat je over eigenlijk geen extractie. Daarbij is het overigens zo dat we dus geen initiële spanning met die breuken hebben. We wonen niet in Limburg-Brabant. Betekent dat dan dat je in Limburg en Brabant geen geothermie moet doen? Nou, dat is inderdaad het geval. Er is in Californië, dat is een dorp in Limburg, is een geothermieproject geweest. De staatstoezicht op de mijnen heeft besloten dat het moest stoppen. Daar is een boel discussie over. Niet iedereen is het erover mee eens. Sommige mensen zeggen, we leven daar ver genoeg weg van de breuk om het veilig te doen. En er is ook geen uitbreking geweest daar. Er is toch gezegd, voorzorgsprincipe geldt, we stoppen ermee. Al dit soort ontwikkelingen worden doorgerekend door TNO, het geologisch dienst van TNO, het staatstoezicht op de mijnen, de Nederlandse inspectie, die kijkt daarnaar, de technische commissie bodembeweging, dat is een heel protocol, wat kijkt naar het risico op aardbeving. Is er dan niets om je zorgen over te maken? Nou ja, één ding wat wel geldt voor geothermie is, dat we dat warme water weer terugpompen als het kouder is, en dat is buiten. Dat doet het steekt ook. Dan kunnen we het ook horen, het kraakt het ook een beetje. Leidt dat nou tot zulke spanningen dat je de aardbeving kan verwachten? Wij hebben dat nergens gezien. Amala niet. Duitsland niet, dus hier in de buurt niet. Nergens van niet in Nederland. En nogmaals, als je gaat rekenen, als je uitrekent om wat voor grootheden het gaat, dan is het allemaal verwaarloosbaar klein vergeleken met wat we in Groningen zien. Dus de zorg om aardbevingen is niet de grootste zorg die ik heb als het over geothermie gaat. Als het over geothermie gaat, dan is de grootste zorg ten eerste, dan zit er al warm water, wil het wel stromen. We kunnen op seismiek zien dat er een mooie aardlaag zit, maar als je eraan komt, kan het wel eens zijn dat die poriën helemaal vol zitten met cement. Nou, daar hebben we natuurlijk de zekerheid dat ze bij Amelaan en Duivenstein en Pijnakker stromend water hebben gevonden. Dus de kans dat het hier niet stroomt is echt wel heel klein. En als huiseigenaar zou ik ook denken, ja, maar als die elektrische pomp er nou eens ophoudt en het is -10 in de winter, wat gebeurt er dan? Daarvoor is voorlopig nog dat ketelhuis hier van de TU Delft en de gascentrales in de stad, die kunnen vervolgens warm water leveren. Dus deze systemen worden, als we ze voor stedelijke omgevingen gaan gebruiken, uitgevoerd met een backup. En je afvraagt, ja, is het dan wel zo zinvol? Dan wordt het een natuurlijk grap. Een volgend verhaal. De kosten van aardwarmte zijn te hoog. Ik denk dat je daar toe moet naar een gekoppeld systeem, en dat is ook wat we willen, van een hele warmte rotonde in Zuid-Holland, waarbij de restwarmte uit Rijnmond in een grote ringleiding gaat, en op die ringleiding sluiten ook verschillende dubletten van geothermie aan. Dan kun je zeggen, we hebben zoveel robuustheid in het systeem, dat we kunnen stoppen met die gascentrales. Dus als je praat over risico's van aardwarmte, dan zijn vanuit ons perspectief de grootste risico's de geologische risico's. Zit het er wel? Als ik die put boor, stort die put dan niet in. Dat zou ook nog kunnen. En niet aanwerken. Nou, waarom zijn we waarom ons hier druk op? Waarom doen we dit onderzoek aan de TU Delft? Afgezien van dat we zelf warme voeten willen hebben en dat we het zo leuk vinden om onderzoek te doen. Dat is natuurlijk omdat hier een groot maatschappelijk belang is.
Naar het energieverbruik in Nederland kijken, dan is dit het primaire energieverbruik. Dat is eigenlijk alle olie en gas en kolen die binnenkomen. Een heel klein beetje duurzame energie. Toenemende mate natuurlijk de windenergie. Maar die, die fossiele energie die wordt gebruikt. En een gedeelte daarvan raak je vervolgens kwijt, omdat het niet 100% efficiënt is. Een gedeelte heb je nodig om het te transporteren. Een gedeelte van de olie en gas gebruiken om plastic van te maken, of chemicaliën of aarde. Kunstmest, dus dat telt er ook niet mee. Maar dit is dus echt het echte energieverbruik wat we hebben met z'n allen. Dat valt in drie categorieën uiteen. Elektriciteit, die wekken op elektriciteitscentrales. Vervoer direct, dus dit is eigenlijk met name olie en gas voor transport. Er zit niet het transport van schepen buiten Nederland in, wat ook een forse beleid is. En warmte. En je ziet dat ongeveer de helft van alle energie die we gebruiken in Nederland is voor warmte. Dat doen we dus in de belangrijke mate met het verstoken van aardgas. Dus aardgas van alle fossiele bronnen eigenlijk ver uit het westen. En kolen en olie zijn nu veel vervuilend. We geven veel meer CO2 per kilo. Dus eigenlijk een hele mooie schone transitie van het Hof. Uiteindelijk willen we er vanaf. Maar het is een doodzonde om er warmte mee te creëren. Want je kunt er veel hogere temperaturen mee te maken. Eigenlijk heel zonde dat het voor onze huizen te gebruiken. Zelfs als je niet naar die klimaateffecten kijkt, zou het eigenlijk veel zinvoller zijn om die huizen op een manier te verwarmen waarbij we minder van die hoogwaardige brandstof gebruiken. Dus die warmte daar willen we wat aan doen. U kent het klimaatakkoord, dat moet zijn uit 2019, hebben we het energieakkoord in 2013. Het klimaatakkoord van vorig jaar heeft gesteld dat we in 2030 naar ongeveer de helft CO2-uitstoot willen. Een belangrijk deel daarvan, als je het rapport leest, moet komen uit het warmtegebruik, zowel in de industrie, het grootste gedeelte in de industrie, als in de gebouwde omgeving. Namelijk partijen, dus Energiebeheer Nederland en de platform Geothermie, en een aantal anderen, die hebben een masterplan aardwarmte geschreven in 2017. Is dat uitgekomen. Dat beschrijft de mogelijkheden voor aardwarmte in Nederland. Daar blijkt uit dat we bescheiden bijdrage kunnen hebben van 5% in 2030 en 22% in 2050. Het hangt er heel erg vanaf hoe die ontwikkeling van die nucleaire gaat. Er zijn ook een heleboel alternatieven. En nummer 1, nummer 2 en nummer 3 zijn isolatie. Betere isolatie van onze woningen. Met name voor nieuwbouw is het geen twijfel mogelijk. Daar moet je gewoon huizen bouwen die eigenlijk nauwelijks energie nodig hebben. Net zo'n warmte-koude opslag, in de zomer koel je het lekker af, stop je het grondwater, de windhaling weer terug, je hebt het zo goed geïsoleerd dat je helemaal geen aansluiting nodig hebt. Dat is nul op de meter, dat is een hele dure oplossing. Iets minder duur is het bijna nul op de meter, maar voor nieuwbouw is dat eigenlijk de oplossing. Voor bestaande huizen kan dat soms ook. Maar voor een heleboel huizen uit de 60 en de 70 jaar, waar we enorm veel van hebben in Nederland, is dat eigenlijk niet haalbaar. Dan hebben we toch gewoon warmte nodig. Dan kun je denken aan in stand houden van onze mooie gasinfrastructuur, waar we overal pijpen liggen. Dan zou je kunnen overgaan op biogas, dat je produceert uit de afval van koeien, mest, uit plantenafval. Ik denk niet dat we daar heel veel van kunnen gaan doen. Dan hangt er vanaf met wie je praat, sommige mensen zien enorme mogelijkheden. Dat is het punt met al deze ontwikkelingen. Het hangt allemaal af van de technologische ontwikkelingen en van de financiële aspecten, of dit ooit wat wordt of niet. Waterstof, daarmee moet je denken aan waterstof wat je genereert met elektriciteit. Als er een enorm overschot aan wind is, van al die enorme windparken die we gaan bouwen in de Noordzee, dan kan je daar ook redelijk makkelijk waterstof van maken. En dat zou in onze pijpen kunnen laten stromen. Je moet wel zien of het materiaal dat tegen kan, maar het stadsgas, wat hier vroeger de gasfabriek aan de Zuidpoort werd gemaakt, dat was ook voor het grootste deel waterstof. Dat zou kunnen. Maar wat vervolgens ook een hele goede mogelijkheid is, warmtenetwerken aan. We hebben de TU Delft al 40, 50 jaar een warmtenetwerk. Utrecht heb je stadsverwarming, stukken van Rotterdam, dus dit is geen nieuw idee. En op het moment wordt die stadsverwarming eigenlijk hoofdzakelijk verzorgd met het wordt verbranden van aardgas in grote centrales, vaak samen met elektriciteitsopwekking. De restwarmte wordt er gebruikt. Maar dat zou je dus ook met aardwarmte kunnen. Waarom is aardwarmte dan zo mooi? Het is altijd beschikbaar. Ook als er geen zon schijnt, ook als er geen wind is, dit kun je aan en aan schakelen. Dat is een enorme mooie betrouwbare bron. Een nadeel is dat je putten moet boeren. En dat
zijn dure dingen. Als we praten over een doublet hier in Delft, het wetenschappelijk doublet, dan praten we 17, 18 miljoen voor die twee putten. Met alle meetapparatuur erin, met alle complexiteit. We praten over een doublet wat alleen maar warmte hoeft op te wekken, voor kassen, dat kan er misschien nog maar. Dit zijn er 12 miljoen zijn. Dat is nog cool. Dus op het moment heb je subsidie nodig. De zogenaamde SD Plus subsidie, of SD Plus Plus, is absoluut noodzakelijk om dit tot een commercieel haalbare activiteit te maken. En alle tuinders die doubletten hebben, die 17, 18 die we hebben, en alle plannen die er zijn voor de komende doubletten, inclusief die van ons, hebben dus nog in belangrijke mate subsidie nodig. Is er toekomst dat we dat gaan kwijtraken? Dat hangt er twee dingen af. Dat hangt er vanaf of we inderdaad de kosten omlaag kunnen brengen. Nadeel is natuurlijk dat we al heel veel hebben geboord. We hebben al 4000 punten geboord, al miljoenen geboord in de wereld. Dus er is al een heleboel geoptimaliseerd. Aan de andere kant, dit zijn putten met andere eigenschappen voor andere vloeistoffen. Dus misschien kunnen we daar met kunststofverhuizing toch nog een hele stap maken. En kunnen die putten de helft van de kosten worden. Een andere optimalisatie is het goed afstemmen van wat je doet. Ik heb al gezegd, die warmtemijnbouw moet je niet individuele dubletjes doen. Daar moet je energie op voeren. Je moet een hele goede afstemming doen van de bovengrond. Van de warmtenetwerken met een cascade van hoge temperatuur naar binnen temperatuur naar lage temperatuur. Met die netwerken die industriewarmte gebruiken, die geothermie gebruiken. Op het moment dat het beschikbaar is, dan kun je een enorm robuuste en efficiënte infrastructuur maken. Ook in de ondergrond kun je optimaliseren. Je kunt zorgen dat die doubletten elkaar niet beïnvloeden, maar juist helpen om het warme water naar de productieputten te sturen. Dus daar ook zijn winstkansen. Dus dat doet we beginnen in de industrie, maar we leren heel hard van die olie en gas. Misschien is het ook dat de grote olie en gasbedrijven die in het begin een beetje mee waren, geen over geothermie, klein bier, levert bijna niks op, beginnen nu enorm te zien van, nou, maar je zit toch toekomst hier. Een ander aspect wat natuurlijk met de kosten te maken heeft, is wat zijn de kosten van de alternatieven. Warmtepompen zijn ook niet gratis. Het creëren van waterstof met windmolens en het gasnetwerk in stand houden zijn ook kosten. Dus de hele kosten van de energietransitie, die staan natuurlijk hoog op de agenda, hebben daar alles mee van doen. Het heeft er ook mee te maken met de meerekening van kosten. Als je alleen maar naar de huidige economische kosten kijkt, ook of naar de kosten, de grotere kosten wereldwijd van klimaatverandering, als je in rekening brengt, wordt het een andere som. Ik ben geen econoom, ik ga er verder niet op in, maar ik noem wel de rol van aardwarmte, die zal specifiek zijn, die zal niet voor al onze huizen zijn. De titel van de lezing was van aardwarmte onze Delftse huizen verwarmen. Het AD maakte daar direct van Delftse aardwarmte alle Delftse huizen verwarmen. Daar werd mij in de mond gelegd dat ik dacht dat dat kon. Nou, het zou misschien technisch kunnen, hoewel zelfs dat onwaarschijnlijk lijkt. Het antwoord is, aardwarmte heeft een absoluut belangrijke bijdrage, maar het is een hele specifieke bijdrage. Je moet hem zorgvuldig inzetten. Je moet hem inzetten waar het nodig is. Als je een nieuw huis gaat bouwen, dan ga je dat niet op aardwarmte aansluiten. Het gaat over de voorhof en de buitenhof, waar al gedeeltelijk netwerken liggen en waar je te maken hebt met flats die je niet tot 100 meter kunt isoleren. Is het waarschijnlijk een hele mooie oplossing, omdat je daar een dichte bebouwing hebt. De voorhoven zijn de dichtst bebouwde wijken van Nederland, van Europa. Dus heb je met relatief korte pijpen vergeleken met het aantal woningen, heb je de mogelijkheid om die aardwarmte heel efficiënt te gebruiken. Dus nou, het is ook, ja, dat is op het moment, is dat ter sprake in de raad. Er zijn plannen voor een open warmtenet via woningbouwverenigingen. Samen met een operator met NG hebben we hier plannen voor. Dit is een plaatje van voorhof en buitenhof. Hier ligt de schie. Dit is een schets. De precieze locatie van die verbuizing die gaat er ook nog weer wijzigen. Dus we kunnen daar niet op vast. Maar wat belangrijk is dat hier in de TU-wijk de GTD, de geothermie Delftbron, als voedingsbron voor dit netwerk wordt genoemd, hier een andere aansluiting op het warmtelink. Het warmtenetwerk Delft Zuid-Holland-Midden, waarbij het idee is om een ringleiding aan te leggen in Zuid-Holland om die restwarmte van de Rotterdamse haven, die enorm is van al die chemische industrie van die raffinaderijen, te gebruiken om dat niet meer gewoon af te koelen en in zee te laten stromen of in de atmosfeer te laten verschijnen, maar om die duurzaam te gebruiken voor het netwerk. Dus dit speelt op het moment. Dus mijn antwoord is, kunnen wij met aardwarmte onze Delftse huizen verwarmen?
Niet allemaal, maar alle beetjes helpen. En eigenlijk de boodschap is dat ik denk dat het een geweldige kans is om een koppeling te maken tussen wat we in de stad aan plannen zijn en wat we op de Delft willen gaan doen om innovatie en energietransitie hand in hand te laten gaan. Dat wil ik het. Wel Jan-Dirk, mensen willen een fantastisch inkijkje wat er in onze stad gebeurt. En wel een fantastisch inkijkje op wat er allemaal onder de grond kan gaan. Of waar zich af kan spelen. Ik had eerlijk gezegd nog van warmtermijn. Maar ook denk ik nog altijd aan pakken. Mensen, het is gelegenheid zelf om vragen. En die ik je voor zoals ik nu al ingrijp om de mensen thuis op. Mag ik het woord geven? Ik heb die 2 kilometer afstand. Kijk, die optimaal is 30 jaar. Kilometer zo. Prima vraag. En, het klopt ook, als je de putten verder uit elkaar zet, dan duurt het langer voordat het koude water de warmte bereikt. Het punt is dat. Ja, maar als je echt wil wachten op warmte, dan moet je 1000 jaar wachten. Dus dat gaat het niet worden. Maar het grote probleem daarmee is dat het water stroomt door poreuze gesteenten heen. En dat gaat niet vanzelf. En daar zit nu toch weerstand achter. Daarom hebben we ook die elektrische pomp erin zitten. En als je die afstand verdubbelt, dan moet je ruwweg gezegd ook 2 keer zo hard pompen. Dan gaat er ook meer energie in die pomp zitten. En dat is niet helemaal lineair. Krijgt met die afstand. Dus je kunt bepalen wat het optimum is. Dat is natuurlijk precies wat de ingenieurs die hier aan rekenen. En samen met geologen die kijken naar de mogelijke geologie in de ondergrond, probeer je statistisch te bepalen wat het optimum is. En voor Nederland lijkt het erop dat 1500 meter, 2 kilometer ruwweg het optimum geeft. Dat is ook wat we voor al die kipletten zien. Maar daar is wat we daar echt kunnen verbeteren, dat is niet denken aan individuele putjes, aan injector en producer die een led vormen. Maar aan een heel patroon van injectie- en productieputten, die als een soort dobbelsteenpatroontjes om elkaar heen zitten. De ondergrond is niet homogeen. Het is niet overal dezelfde doorlatendheid. Er zitten soms barrières in waar je enorm hard moet pompen om doorheen te komen. Er zitten soms breuken in waar het heel snel doorheen loopt. En dat wil je ook weer niet, want dan krijg je een hele snelle doorbraak. Maar als je meerdere injectie- en productieputten hebt, je krijgt een beeld van hoe die ondergrond eruit ziet, dan kun je het zo optimaliseren dat je maximaal de warmte gebruikt. Met minimale inspanning van die elektrische pompen. Dus dat is typisch iets waar ons onderzoek, denk ik, een belangrijke bijdrage heeft. Nou, daar ga ik niet voor. Ja, mijn vraag is: wordt er tijdens het onderzoek ook gekeken naar de mogelijke vervuiling van het grondwater door het opgepompte zoute water dat uit poreuze gesteentes komt? Dat komt niet in contact met het grondwater. Zo'n put bestaat uit een gat wat verboren. Als dat gat op 500 meter diepte zit, dan laat je er een stalen buis in zakken. Allemaal segmenten van een meter of 12, die schroef je aan elkaar vast. Dat wordt vervolgens gecementeerd. Dus je pompt het cement naar beneden en dan komt het de buitenkant omhoog. Vervolgens ga je met een dunnere boor ga je erin. En dan boor je naar een grotere diepte. Weer een stalen buis, pomp je weer cement doorheen. Dus het is een soort Russische poppetjes van telescopische buizen. 2, 3, 4. Voordat je bij dat diepe reservoir zit, en ook daar wordt weer cement gepompt en dan moet je erin schieten om vervolgens weer bij het reservoir te komen. Dus die putten zijn afgesloten van de grondwaterlagen met cement. En dat is een techniek die we gebruiken in de olie- en gasindustrie. Dus die 4000 putten in Nederland die zijn allemaal afgesloten van het grondwater. Ja, maar dat is nou juist het punt, want tot nu toe werden dus enkel wandige buizen gebruikt. Maar het is natuurlijk allemaal zeer agressief zout water. Bovendien worden er zogenaamde inhibitors gebruikt tijdens het boeren om het boorproces gemakkelijker. Kunnen dus die enkelwandige buizen aantasten, waardoor dus corrosie ontstaat. En daardoor kunnen dus kleine gaatjes in die stalen wanden staan. Waardoor er dus toch water weglekt in de drinkwater. Ja, inhibitors worden juist gebruikt om corrosie te voorkomen. Maar in het begin zijn er inderdaad geen remmingsputten geboord met enkele verbuizing. Wij gaan hier dubbele verbuizing toepassen. En
in de producer gaan we dubbelverbuiging toepassen, in de injector gebruiken een buis die met kunststof is bekleed. En dat is typisch iets waar de industrie, inderdaad, dat schreef ik ook, de industrie was jong, heeft moeten leren. En er is een heel kritisch rapport gekomen van de staatstoezicht op de mijnen over gebrek aan ervaring in de industrie en de neiging om dat dit minder geld opbrengt dan in gas, maar naar goedkoper ontwerpen te gaan. Dus dat is een absolute punt van zorg. En daar is, of een punt in de omgeving, is er op een gegeven moment roest opgetreden, corrosie opgetreden, lekkage opgetreden. Dan wordt zo'n punt stilgelegd en dan ben je hem ook kwijt als operator. Dan moet je een nieuwe boeren. Daar heeft de industrie ook een lesje van geleerd. Zoiets wordt natuurlijk geïnspecteerd. Alle putten worden tegenwoordig met een WIMS, Well Integrity Monitoring System. Het integriteitsmonitoring system wordt al in het Engels uitgerust. En dat is ook veranderd. Dus in het begin zijn er fouten mee gemaakt, absoluut. En dat is omdat de industrie daar eigenlijk voor dubbel op de eerste rang wilde zitten. En daar zitten staatsvoerders van bijna dus bovenop. Dus het is nu zo dat je die putje moet je elke half jaar of half jaar moet je inspecteren. En als vervolgens blijkt dat de wanddichte te klein wordt, dan komt de staatstoezicht en zegt je moet hem insluiten. Dan mag hem niet meer gebruiken, dan moet je nieuw boeren. Dus er is nu een enorme drijfveer om van tevoren die putten goed te ontwerpen. En dat betekent in ons geval dat we dus met kunststof aan de binnenkant uitrusten. We hadden eigenlijk helemaal van kunststof willen maken. Nou, daar zijn we nog niet aan toe. Er moet kunststof laagje in bij de injectieput. En bij de productieput komt in het bovenste stuk, waar we dus door het grondwater heen gaan, een dubbele verbruising, net zoals alle olie- en gasputten. Want dat is de manier om te doen. Het is alleen duurder, want je wordt de put groter. Dus in het begin wilde iedereen dat niet doen. Tegenwoordig gebruiken we die dubbele verbruising. Dus het volledig terecht punt. Corrosie moet je rekening mee houden, want dat water is agressief. Net zo agressief als het water wat je mee produceert met olie en gas. En dus daar wisten we het al jaren dat je dat voorzichtig moest doen. En daar is in het begin bij de geothermie-industrie te makkelijk over gedacht. Maar dat is, staatstoezicht heeft daar zo'n rol goed gespeeld. Dat is een kort uitgebreide staat van de geothermie. Waar een heleboel mensen waren daar niet zo blij mee. Maar een hoop ontwikkeling tegen. Ik denk dat dat heel terecht is. Blijven we de mensen thuis zijn? Ja. Ik hoop dat ik, dan ben ik wel goed te horen. Jan-Dirk, mag ik jou vragen om bij de vraag uit de zaal, om de vraag even te herhalen? Omdat anders de mensen thuis de vraag niet goed kunnen verstaan. Maar dat geldt voor vragen uit de zaal. U bent zo voor dat doen. Ja, dankjewel. Hier komt de vraag, en er zijn er veel gesteld. Hoe lang duurt het voordat een warmtepomp weer is opgewarmd, nadat het over plusminus 30 jaar weer is afgekoeld? Het hangt er heel erg vanaf wat de lagen onder de lagen zijn, maar dan moet je toch denken aan vele honderden jaren. Dankjewel. En de volgende vraag, is de kans op lekkende putten even groot als voor olie, gas? En zo ja, hoe erg is het als ondergrondwater met oppervlaktewater mengt? Dat is eigenlijk dezelfde vraag die de vraag gesteld. Het antwoord is, als je de putten net zo ontwerpt als olie en gas, dan is de kans net zo klein. En het is net zo kwalijk, dus we willen dat gewoon. We willen geen zoutwater in het grondwater, we willen geen zoutwater in het oppervlak. Nog vragen uit de zaal? Bedankt. Waar is geothermie op dit moment operationeel? Nou, ik had een kaarsje, dus op zich. Ja, ik zal waar is geothermie operationeel op dit moment voor mij? Waar is geothermie operationeel? Even zien of de plaatsen tevoorschijn kan halen. Op allerlei plekken in Nederland, maar het dichtstbij is Pijnakker. Dit is het. Dit is een kaartje. Zo zie je de Noordoostpolder. In Heerlen, dat is een iets andere. Heerlen, dat is, gaat over mijnwater. Dus daar wordt water uit de oude mijnen, wat in de mijngangen staat, opgepompt en weer teruggepompt. Dat is een net iets andere vorm. Hierboven, in Californië, had ik al gezegd, het Oranje project. Dat is helaas een project wat stilgelegd, omdat daar het risico op uitlevingen te groot is geacht door de regulator, de staatstoezicht op de mijnen. Verder staan hier een heleboel putten die al opereren, doubletten, allemaal voor tuinbouw, allemaal voor kassen. En hier in de buurt, in Pijnakker, zijn dus twee bedrijven die planten en tomaten kweken met uitwarmte. Daar verstaan je van? Klopt, ja. Ben je operationeel? Oh ja, absoluut. Al 10 jaar. Ja, nog
Ja, je verliest een beetje van warmte, want het komt uit een warme aardlaag van 75 graden en gaat naar boven waar het koeler is. Dus er gaat een geleiding, raak je een heel klein beetje kwijt. Dat is dan typisch, dat kun je precies uitrekenen, daar moet je dus goed in. Het gaat om geleiding, het gaat om convectie, het gaat om straling. Die sommen die kunnen we uitstekend maken. En de hoeveelheid warmte die je verliest van het reservoir naar boven, dat is in de orde van een graad. Dat, omdat het om vrij forse debieten gaat, vrij forse hoeveelheden water die omhoog stroomt. En rondom die put warmt het natuurlijk een beetje op. Leidelijk aan zal het. Dus er lekt wat warmte weg, absoluut, maar dat is niet heel veel. Kijk even naar deze kant van de zaal. Helemaal recht te zijn. Dat zou ik wel moeten doen, naar mijn mening. Ik denk dus dat de overheid meer regie zou moeten pakken. Op het moment is het zo dat we een vergunningssysteem hebben waarbij iemand een bindingsvergunning kan aanvragen, een exploratievergunning. En daar wordt naar gekeken door het Staatstoezicht en de Mijnraad en het ENO. Als het technisch allemaal in orde is, dan mag je dat gaan doen. En dan kan de buurman kan dat ook doen. En dat is eigenlijk een beetje gebaseerd op hoe we olie en gas ontwikkelden. En ik denk dat we daar in het kader van de regionale energieplannen die we nu aan het maken zijn, de nieuwe warmtewet die eraan komt, meer afstemming moeten hebben. En dat is ook iets waar we voor pleiten. Waar de overheid een sterke rol in laat spelen. Ik denk dat de Energiebeheer Nederland, onze staatsoliemaatschappij, daar een goede rol zou kunnen spelen. En op het moment gebeurt dat dus maar in beperkte mate, afhankelijk van welke gemeente je met maakt. Ik heb een vraag voor Huis. Jazeker. Van Peter van Tijn, hoe regel je de warmte met steeds meer zeer hoge hoogbouw? Ik ben geen specialist op verwarmingssystemen in hoogbouw. Een van de grote problemen bij de hoogbouw is vaak de koeling. Als daar de zon in straalt, ik weet dat elektro-hoogbouw op de TU Delft die er ook wel eens erg warm worden. Dus als je over nieuwe systemen praat, een supernieuwe hoogbouw, dan praat je vaak veel meer over die heel goed geïsoleerde flats met koeling die je in de zomer dankzij het grondwater wel doen. En dan kun je vervolgens die warmte-koude opslag in de winter die opgeslagen warmte weer gebruiken. Dus meer een punt van koeling dan van verwarming, voor zover ik weet. En daar speelt warmte-koude opslag een hele grote rol bij. En niet zozeer deze ultradiepe of diepe geotherm. Nog eentje? Jazeker. Van wie is aardwarmte? Wie geeft toestemming om er wel en niet geboord mag worden? Goeie vraag. Alles wat onder de 500 meter zit in Nederland is eigenlijk de Nederlandse staat. En als je het eruit wil halen, dan moet je daar een vergunning voor hebben. Met een bindingsvergunning die je kunt aanvragen om te zien of er überhaupt iets zit. Mag je seismiek schieten, een proefboring doen. En vervolgens moet je een opsporingsvergunning. Het begint met een opsporingsvergunning. Vervolgens krijg je een bindingsvergunning. En daarna moet je ook nog een bindingsplan maken. Dat is eigenlijk allemaal zoals het in de olie- en gaswereld ook werkt. Voor de aardwarmte is er recentelijk wijzigingen aangebracht, zodat de ontwikkeling wat sneller kan gaan. Dat die meer is toegespitst op wat kleinere operators en niet alleen maar op grote olie- en gasmaatschappijen. Maar er zit dus een heel vergunningssysteem. Uiteindelijk is het minister van Economische Zaken die verleent de vergunning. En die wordt geadviseerd door het Staatstoezicht op termijnen. Die vervolgens weer advies vragen aan TNO. Alle gemeentes, de waterschappen, de provincies die dat hele vergunningentraject hebben, die er allemaal zeggenschap over. De Mijnraad geeft advies en uiteindelijk beslist het ministerie van SZ. SZK. U had nog een vraag. Dat is de laatste vraag die we doen, mensen. Het is weer ruim over 12. Jan Dirk, zou je de vraag kunnen herhalen? Dankjewel. De put op de campus, Dan gaan we even vragen van mensen thuis. De planning van de put op de campus, wanneer die er zou zijn, ga je gang. Ik ben optimistisch en ik heb het over 2021. Ja, dat ben je sneller. Goed mensen, wij komen weer aan het eind van een zeer inspirerende lezing. Een discussie waarvoor altijd bedankt. Het is hartstikke leuk om het eind. Zaken die...
bijstaan. Ik heb nog een paar dingen voordat Ben Zwees kan. In de eerste plaats wil ik zeker uiteraard bedanken Jan-Erik Kruger dat je hier hebt willen staan. En ik heb weer heel erg genoten, ik neem aan. Verder dank aan Studium Generale voor de organisatie, want ja, en te pakken aan. En dit is een beetje alles wat ik doe. De mensen generale zorgen dat dit allemaal draait en loopt. Heel veel dank daarvoor. Volgens de aankondiging, want er komt weer een nieuwe. We moeten nog even geduld hebben, maar 7 maart 2021 hebben we de Ronde van Leeuwen. En die doen we weer hier. Hopelijk met ietsje meer stoelen. Dat zal de tijd leren. En dan heb ik nog het allerlaatste te doen. En dat is toch even Jan-Dirk, dan loop ik even in je heen. De materialisatie van het dankje. De mensen, deze is makkelijk te raden, dus die zet ik gewoon in je neer. Dan kun je hem zo duidelijk pakken. Want wat ik hier heb, vind ik eigenlijk veel interessanter en belangrijker. Dat is in glas, de trouwe mensen kennen hem. Hè? In glas hebben de collega's hier een Tony van Leeuwenhoek-kopies in weten te krijgen. Daarmee maak je deel uit van een zeer select gezelschap dat heeft. Dankjewel.